Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal dat Joet komt bij de Indiek bij Wordzijn. Dat we van de middag een fantastisch zicht hier op dat spektakel dat hem hier afspelen op een Hegemer. Maar het wie kwad, maar krachtig, zal ik maar zeggen. En daarover praten we dadelijk verder. En natuurlijk het wedstrijdverslag. We praten verder met Klaas Jansma, hij is er weer. En Gerhard Pietersma, de skipper van Jennewoord. Muziek hebben ik, dat is deze keer van Illinois. Hartstikke mooi. Maar we beginnen gewoon op het wetter. Hoe het waar en de mensen. Het is nou even mooi waar, maar het is wel buiig, hè? Ja, er is even een centje erbij. Dikke buien hoor, maar ik zou het vanmiddag wel zetten, net maar Ja? daar. Ja? Wat is er veranderlijker? Het waar of de mens? Wat is er nou veranderlijker? Het weer of de mens? Het is moeilijk te beantwoorden. Beide zeer veranderlijk, denk ik. Maar vandaag het weer. Heb je ook meer buien als het waar? Of, Vanmiddag een glaasje bier erbij, dan komen we wel in de goeie bui. Ja, en dat geldt vaak voor de meeste mensen. Een glaasje bier erbij. En dan komen we in de goede bui. Nou, goede bui heb ik weer, want Klaas zit weer aan tafel. Hoera. Klaas, ik moet even die tweet voorlezen. Vond je hem dat nou leuk, sneun? Dat die wieven mij voortstuurden? Ik kon er net om leiden. Nee, ik heb van de familie uiterst droevige reacties gehad. Wat nou? Uw man wie woedend. Ik geloof die shot hier die is me naai. Nee? Die zei, had ze dit doet vinden, ze stuurde aan Rudige Hong van het Skep. Nou, hoe weken net me naar de schep? Nee. Nou, zal ik die ego weer even strelen? Want René Fazo, als ik het goed lees, die schreeuwt: ik vind het gek dat er nog steeds geen actiegroep is opgericht om Klaas Jansma tot aan zijn dood door te laten gaan. Ja, hij moest dus weten hoe ik er dan in begin te hapelen. Gerhard Pietersma, skipper van Jennewoord. Ik begreep, doe kist ik reterieden, fietsen, skieleri, want we hebben ik een vraag van mijn de Timmerman. Oh. Hij is benijd of Gerhard nog wel eens op de fiets zit of skielers. Nou, ik zit er nog wat op fiets, zit er nog wat op skielers. Winters ben ik regelmatig op thuis. Ja, je moet van alles wat uitvinden, hè? Maar boven alles giet het scootjes in. Ja, scootjes is hoofdzaak. Ja. Vroeger weer reterieden en fietsen hoofdzaak. En nu is Scootjes zielen. Ja. Nou, we zullen even zien. Ja. Was er van de familie van Baktest. Nou, is heel ja. Elke lok vertelt het verhaal. Ik zal het even vertellen aan de hand van de beeld. Die zo hier, de Snitserpannen die zit aan de kop in het klassement. Op een mar die doet voor de start nog redelijk rijst. Wie in je reefje. Gerhard Pietersma, dat wie de onverwachte tweede man in het klassement. Dat is dus wel aardig. Die is daarheen slopen. En eigenlijk lieke stil als de man die treden wordt. Dat is Albert Visser. Die zit op tweede plek in het klassement. Maar de oren zien hult dichtbij en de zoe wat veroordeeld kennen. Maar de zoe een hult soort veroordeeld kennen. Omdat de waasomstandigheden wie een satsenjoert wie een. Want de wien die zette on en die zette on. Doet er losgang gongbaar voor een route van een driehoekje hier op de mar in de richting van het eilandje, dan weer om en dan weer om naar de start. Nou, die start, ja, die leidt er aardig in. Doe wie in de skippers nog wel wat te set. Volgens eind, die leidt als eerste in die start. Die ging werkelijk gigantisch zo rijden. Maar onderin, daar wie een Grauw en Jereveen benamen. Dat wie de man die de sok zetten en die hult niet bezachten meer naar voren te komen. Maar je hebt de omstandigheden. Het weer wel aardig moeilijk. Nou, dan ben we bij de bovenste tonnen. En
dan komt Heerenveen aan en die gaat Ray. Die moest ik draaien omdat er een bak wordt lijpen, maar die kon makkelijk van die orenman komen. Er komt Walsijn achteraan. En Walsijn, maar die had Joure onder hem. En Joure, ja, die komt hier met Grauw in aanvaring. Nou draait Grauw nou te letje. Dat doe ik nog 2 man op boord, want de vol op het achterdek van Grauw om uit te wikken. En dan zitten de beide mannen even in elkaar. En zij zoeken dus de protestvlaggen hissje. En die beide mannen die in het wetter eindigen, die show je dadelijk achter de Walsijn komen. Die gaan wij er echt uithellen en dan waren het verder regelen. Maar hoe weer het verhaal van skipper Douwe Visser van Grauw nou in deze situatie? Draait het of zet hij de volle naar beneden? Ik denk beide. Maar wij konden ik echt net oorzaken, want wij hier in de krek voor de vlager in hand. Als ik daar op achterlangs ging, dan hier we omgeend of ik hier het roer om, dan hier ik ze ergens in de midden pakt. Want wij zeggen het zo en hun zeggen het zo. Maar nevens us, hun hebben in ieder geval net een enkele poging gegeven om uw cent te varen, vrij te varen. Je moet hem beide weer in. Ja, dat is dan ik bij de humor. Wij hier in het zeven vreed. Hier wie dat lauw. Je moet precies zo om. Of sneun, precies zo om. Toen draaide Dirk Jan me bij u onder. En toen heb ik even wat mopperen en even wat. En ik heb een vrijvaart. Zo vind ik dat je de dag hier en ik vol op een kont varen. Doe je net, je varen vrij. Ik denk dat dat nou weer rugtelutsen is. En zo bleef het dus 0-0 in deze situatie. En Ken Grauw en de Jouwer verder mij deze wedstrijd aardig voorin. En je hebt die Hullevloor erachteraan komen. En ieder hier zijn eigen problemen. Maar die wien die toch wel hultijd heftiger en heftiger waar. En in de richting van de Sanscode. Ja, en dan moest je naar die hele tonnen. Daar bij de wal, bij de Indik. En dan moet het zeiloer smieten worden. En vaak woonskippers wie dat toch wel aardig komen op de krachten van de scoorten en van de meesten en de gieken aan. Zo, daar gaat het verhaal bij Bolderdoer. En dan komt het bij jouw roer die toen verder naar binnen kwam. En die kwam op het tweede plakje te lonen. Maar dan gaat Bols het weer scoren. Nou, Ljouwert rijdt eruit. Die hier de overloop steken. Wie kan maken mensen aan boord bij de Lemmer. Die kon mij een bemanningslid uit de tee trekken. Maar ondertussen ging toch die wedstrijd gewoon terug. En die beide mannen van Grauw zie en ik weer aan boord. En dan kan je zo'n wedstrijd zielen. Ja, het is wel eens even wat nipt bij elkaar. Kom je om de tonnen. Dan komen ze heel tegen bij elkaar. Drachten en de Zuidwesthoeken. Maar het bleef alweer krek goed gaan. Maar volle wie het ik net verzels. En de omstandigheden die waren hultijd voeler en voeler en voeler. En die winkel Sijs bleef echt steen. En er kwamen wat vlaagjes van zand te vastgien. En dan hadden de skippers de nedige problemen verzels. Even zien dadelijk als we in het cruiserrek show hoe dat dan gaat. Nou, dus Heerenveen valt nog redelijk ta. Hij had de situatie goed in hand, Pieter Brouwer. Maar hij zei ik al dat de commissie de finish erin leidt. Dat weer misschien ik wel mooi van Ipe van der Meulen. Want die koerde wien een beetje minder oud sjouwen, zat je hem joggen. Maar die lijn nog mooi altijd op het tweede plakje met Grauw en de Jouwer achter hem. En het zijn echt werkelijk prachtige beelden hier op die Hegemer. Maar vlakbij Walsijn werd die man aardig voortkomen koen in deze wedstrijd. Maar ze hier het werkje. En de commissie zei ja, dit is eigenlijk net meer vertrouwd. Die zeilen met hulp te oergooid worden. En in het Leviathan koen ze eigenlijk net die skippers de score goed aankrijgen. Je show je met hulp viert worden. En dan binnen de problemen er aan boord van elk skip om de goede koers te varen. En dus waar die finish erin lijn. Eigenlijk een sprintwedstrijd, een kwarte wedstrijd joert. Maar de skippers gaan eigenlijk voor 2 uur willen ze wel gaan. Want ze gaan wel voor 4 uur strijden. Zo kan je dat zien. Nou, Heerenveen komt hier op de finish aan. Geen enkel probleem bij de man West. En bij de man West is geen enkel probleem. Zij winnen en zij komen in het klassement. Dus ik weer wat vooruit. Want achterin daar wie de man helemaal vertiezen rekken. Nou, tweede wordt dus Walsijn. En ja, die ben wel heel erg blij. Ja, maar eens even jaren. Nou, dat weer de wraak dan van Vrete Jong. Komt er dan achteraan die beide orenman die intussen de protestvlaggen eruit halen hier. Jouwere zijt even omheug nog en dan komen we boven tonnen. Komt Grauw achterom en dan is het hulleszaakje weer binnen. En koe iedereen heel gauw binnen huis. Nee, een warm bakje koffie. Nou, en dat wie dan ik wel heerlijk. Dan komen we bij de uitslag van Joert. Het Heerenveen eerste, Elke zei het al. En we het zien. Wat zijn tweede? De Jouwer. We Trets, Grauw, vierde. Bolzet van Pieter Meter op het 5e plak. De Zuidwesthoeken, Zegde. Snits, Zonde. Langwaar eindigt op het 8e plak. En daar is er Gerhard Pietersma 9e. Maar Jennewoord, 10e Huzum. De Lemmer op het 11e plak. 12e Drachten. Tretjen Ljouwert, die eruit gaan. Dat hij ik zien. En de hele mannen, die het ik 14 punten en dat zijn strafpunten. Want zij hebben een indringssituatie enzovoort. Een protestverlen van Langwaar. Maar dat vreeg ik dadelijk zo'n Klaas, want dat is de werkelijke zaakkundige. Het algemeen klassement.
Snit stiet nog boppen maar het wordt een stuk spannender, want het Heerenveen komt dichterbij. Op het tweede plek dan Grauw. Je kunt zelf de punten even zien. Bolzet, Jennewoord, Drachten, Zuidwesthoeken, De Jouwer, Woordzijn, de Hele Mannen, De Lemmer, Langwaar, Leeuwen, Tretjende en Huzum, 14e. Gerhard Pietersma, Stien zijn mooi tweede. Ja, En dan ben je niet een... shit. Komen we dadelijk zo te praten. Ja. Maar eerst weer even waarom naar die wedstrijd Ja. van Joert. Want de meningen wienen blijkbaar nog wel verdeeld. Hoe het nou wel of net allast worden moest. We vregen het aan Douwe Visser van Snits en Iepie van der Meulen van Woordzijn. Nou ja, dit weer de wraak van Vreet van der Meulen, hè? Nee, dat weer geen wraakje. Maar het is wel een prachtige binnenkomer dit. Want ik vind het schitterend. Hartstikke mooi zilt. En ik weer de commissie verrekte dankbaar. Ik weet net dat het skippers dat binnen. Maar dan weer een traai ook hier. Want als ze nog goed opletten, dan uit dit nou een zandloper geweest. Hier dan gingen we versopen alle vader wie nou. Misschien hebben er een heel veel skippers zo twijfelen. En ik ben blij dat er hier een traai ook is. Want nu hebben we nog zielen ken. En dan is het echt versoepen geweest. En hier dan vol met spulstekken in. Want nou hoort druk achter op het dinges. Ja, ik praat er net van mezelf. Maar wat dat de wedstrijd trok in dit, dat vind ik zo belangrijk. Ja, maar best zelf direct blij dat het worden bent. Jongen, dat is bingo. Wat bist je uiteindelijk worden? Ik dacht een stuk of zo aan, maar ik weet het niet. Ik zou concreet, ja, ik denk 8 of zo. Die is toch wel even vol, hè? Ja, had je die wedstrijd starten, dan kan je ook wel uitzielen volgens mij. Maar dat waait er nou net harder bij de start. Dus het is onterecht dat het zo petit oude Nou, hier een bed in de stad leren kennen. Dat is beter geweest voor de veiligheid van iedereen. Maar ik bedoel, als dat dan toch gebeurt, dan is iedereen er op een gegeven moment klaar voor. En dan denk ik, daar heb ik me beter uitzielen kennen. Dat is dan ik was zo eerlijk. Misschien hoe degene die wat minder starten en wat minder goed voorkomen. Ja, precies. Hij heeft nou even de wedstrijd de tijd om wat te herstellen. Ja. Is het nog een beetje ongelukkig? Want ja, de kop van het klassement en dan gebeurt dit. Ach ja, ongelukkig, die had ik gewoon bij. Ik bedoel, het is nog niet de oude rond dat je de laatste wedstrijdvaart hebben. Dus dat weet je dat dit gebeuren kan. Hè? Ik bedoel, iedereen zei ja, 3 punt voor als een godsgruwelijk aan. Maar ja, ik bedoel, het is dat Joert wel. Ik wil best samen een soort punten rigger. Ja, als dan de verkeerde mensen in die zin voor ons zitten, nou, dan kom je weer heel dichterbij. Hè? Nou, het wordt in elk geval spannender. Gerhard, de meningen binnen een beetje verdeeld. Douwe Visser zei van, nou ja, als je dan een keer start, ging dan ik terug. Of start gewoon net. Wat vies al? Wij hebben dit hier al eerder zo'n wedstrijd gehad. Want er werd omgekeerd, er werd heel stil. De Veenhoop. Nee, Terhennen. Terhennen. Nou, daar we een fout maken. Ja, ik denk, ja. Moet je zo'n wedstrijd wel starten leren. Het ben in principe net eerlijke wedstrijd. Nee. Nou, dat weet je wat ik weer zei. Nou, wat Douwe ik zei, start dan net, want dan krijg je geen zinslag. Maar als ze nou al starten, ja, zie je dan even een route langer terug. Want wij hebben niet Maar op hoe zich. dat dan nog? Nou ja, wij met het gijpen, iedereen heeft maar het gijpen. Nou, wij hadden geen probleem mee. Nou, het klapte de roer, toch? Ja, het klopt wel, maar het gaat net zo raar. Als het goed doet, dan gaat het goed. En dan kan je trainen. En dan vind ik, ja, daar ben je dan een spatman voor, denk Ja, maar ik. wie het net te gevaarlijk? Nou, nee. Je houdt wat meer rekening mee horen. Je draait wat minder, je draait wat gauwer, je neemt minder risico's. Je gaat net voor je langs wat net kan, eigenlijk. Nou ja, zulke dingen, je houdt er wel rekening mee. Ja, Klaas, ik jij er razen op een gegeven moment. Wat Ja. een blikstender. Ja, dat is ik zeg maar aan de andere kant. Dan kan je eigenlijk haast alle wedstrijden wel aflassen. Want die ene keer rent die wien uit, 50 graden. Nou, dan kan ik wel zeggen, ik net een eerlijke wedstrijd. Dat weer je bij wat zijn. Ja. En dan is het weer wien stil. Nou, Janne Wout kan ik wel zeggen, ja, dat draait die wien, zo geeft het zo. Ik net eerlijk. Ja, hou dan op. Nee, je moet onder alle omstandigheden moet je zielen kennen. Nou ja, het kan op een gegeven moment toch gewoon te bij hut zwaar waaien. kent, ja, maar dat wie nou doet het begon, waaide het net te hut. Nee, maar in de ring van de wedstrijd begon het toch heel iets hutten te Nou, en dan waaien? zei de commissie, dan houden we er nou mee op. Ja. En klaar. Nou, dan is het 2 mooie cruiserekken zield. Ja. Nou, en het sluit dat zij dan, en was het start het wel. start is een hele Nou ja. kunst en dan moet je zwaar dat je goed op dit starten. Ja. Ja. En zo simpel lijkt het. Ja. En het is wat zoer, maar morgen is er ik ook de weet en het is weer andersom. En je moet hem maar oor kennen. En ik ben met Gerhard eens. Je kan goed wat trainen. En je kan ik tuigen op Hudde Wien. Ja. Ja. Ik bedoel, op les ben die meesten gewoon te lang. Dus bij Windkracht zo'n kan net meer Nee. zielen. Maar bij Sais kan het wel zielen. Zeker op ja. dit wetter. Oké, dat hier nog wel een route kennen dus. Nou, nee, het wie nou boven de Sais Oké, komt. nou. Dus die hebben gelijk dat ze nou ophouden. Dat vind ik. Oh.
Nou, en dat vindt Gerard net. En dan praten Nee, we maar die nog like maar achteraan, die even boeit over. nog niet in Ja, hij zegt zijn plakje. Ja, want Gerard, laten we het hoe wij hebben. Ja. Het gaat hartstikke goed, gaat nog goed. Dus die is fiets, Ja, gaat deelt super. fiets. Ben je tevreden ontnota? Ja, ik ben hartstikke tevreden. We hebben net echt hele minuut zitten. Ja, dan op trainen dan. Maar ja, dat heeft voor mij niks met ziel te maken. Maar ja, fjouw keer fjouwer, wat wil je? Nou, als je in een plekje heen bent met fjouw keer tred. Ja. Dus dit, dan Maar je wil eerst vlaggen we. worden, toch? Ja, je wil altijd eerst worden. Maar op het eind van de rit dan tellen we punten. Zij is, dus er is nog wat van doel. Ja, tuurlijk. Je bent nooit verslijnd dat de wedstrijd ouder is. Nee. Ziels de oorzaak oriënten? Of, Nou, ja, ik zie het dan spannender. Ik heb een broer wat ziek is en ja, je wordt zo goed mogelijk dan voor die jongen. Ja. Ja, je mist hem, want Oriënten schilderde wel mij. Nou, hij is er nou net bij. Hij zit nou op snitwieken. Ja, ik vind dat hij hier werkt met me. Ja. Ja. Hij denkt er ook over. Ja. En het is zijn leventje en ja, Hij ik is ken- slim ziek. Ja, hij is ziek. Komt ik net goed. Ja, ik hoop dat hij bij de 10% jet die het wil leven. Ja, 10% is maar een lietshandje vol. Dus, Ja. En daar terug? nou ja, je vader, je komt heel los in het leven te staan. Je denkt van verdorie, ja, dat kan muziek ook komen. Nou, en geniet van elke dag die je hebt. Ja. Dat hebben we gekeken. Winters rederijden, simmers, zielen. Nou, ik heb een prachtig mooie baan. Alle vrijheid heb ik daar. Alle collega's werken mij om mij hier te zielen. Nou, dan kan ik zeker niet teleurstellen. Nee. Dus hij is van daar terug, dat heeft mij beïnvloeden. Daar terug zie ik ontspannender. En want ik heb wat van Skatenkant, dus ik wat... ja, wat vriendelijker en wat makkelijker. En... Ja, best, hij is aan diplomatiebedrijf, ja, want hij praat met iedereen. Ik met meestal wat er, hè, de minds valt echt op. Ja, het ja, als ik als even rond zie wijzen wat. Nou! Vooral bij de tonnen. Net malder, hè? Nee, maar ik heb ook zoiets. Nou, voor hier hebben we best wel een paar rotdagen gehad. Nou, ja, iedereen denkt er oors over. En ik vind net dat dat hingen blijven moet. Nee. Ja, je met z'n allen, dat vind je nou goed zien, dat we met z'n allen beleven. Het moet zo makkelijk mogelijk gaan, het moet mooi gaan, het moet gezellig wezen. Ja. En je moet goed zielen. Maar wat ik heel mooi is, dat zei ze net, maar je bouwt het in je wat op en dan heb je Ja. een paar dingen proberen, dan vangen de vlaas erop, nou een goede jongen, maar dat is net geen medaille, want je bent bij de fiesta er ook. Ja. Dus dan weet ADHD aan boord. Ja. Nou, dan krijgt er weer bekwaad naar de man. Ja, En dat werkt het beter. nou, Ja. ik heb eerst 4 jaar met Peter Toring gehad. Hartstikke goed jongen, ik kan heel goed zielen. Ik ken heel goed met Peter. Nou, en op een gegeven moment, ja, Peter wie mij wat te stil. Ja. Nou, dan moet hij mij de hele tijd praten. Nou, tegen een vongelvrije, die is heel Ja. druk. Maar die praten met de volle. Nou, die wie op een gegeven moment, een hele goede jongen. Ik heb helemaal geen ruzie met maar Rijdt zijn spanning ja, aan. oh ja. Nou. Altijd maar praten. dus dat werkte net. Nee. Nou, en ja. En nou zit er in. Zit wie daar, ik heb weer bal van 4 hier, de week 4 hier. Ik heb altijd bij die man opzoeken. Nou, en ik wil gewoon zuur vliegen om hem te vregen. Nou, en hij leidt al zijn oor het steden werd ik werkje. En ik doe elke keer bij zijn boord langs en elke keer weer wiepen. Hoi Gerard, hoi Ja. wiepen. Nou, En ik nou- denk, ik ben er dan maar eens een keer heen. Dus ik ging erheen. Nou, hij zei, vreeg me nou maar, want dat wordt. Nou, ik zei, En nou is het klaar. en nou is het klaar. Ja, En nou ja. zei ik van, ik hier 4 wie, dat dan met. Maar Gerhard, want we hebben een kwarte uitsturing. Ja, daarom, Dus, maar die man heeft ik Maar wel. dat is Ja. nog maar één Ja, aspect. ja, Dan dat hebben we is- het het skip nog niet in je Nee, daar hebben we het. Nee, En daar dan komen wordt we het weer- nog. En dan komen En de we weer- sponsor en de commissie. Ja. Nee, daar hebben we het net door. En daar hebben we het lekker net door. Nee, Want dat kennen we wel even. het is, nee, het is hij aanstaande. gaat Nee. boven op die zendmast in van Spanburg om te zien hoe hij wint, het en hoe lang had hij meest mee. Ja. Dan was het net leeuwen. En hij graaft soms een gat om te zien hoe die wat skipper die heeft gegaan. Het mag net gekker worden. Het is tijd voor muziek. Mooi. Vind je hem net? Ja, wel. Illinois, Zuidwesthoek een fan of net? Ja, zeker. Ja, het goed gaat, dan ben je fan, hè? Ja, nou, het scootjes zien vind ik zo Ja. mooi. En de komst van Warkum. Ja, daarom. Dus, Dus best en Zuidwest ze ook een deurt nou fan. goed, dus Ja. is wel even leuk. Ja, snits vind ik goed, dus Ja, oké. Nou, deze mensen willen nou ik al je fan van die. oké. Wat is het noemer? Chase the sundown with me. Illinois. When you open your eyes, do you see what you want to see? When you look at yourself, is it someone you want to be? It's you who can break it. It's you who can break your day. It's you who
can get it done with. It's you can twist your fate. Change your life, change the sundown with me. Change your life, we can go now. Change your life, change the sundown with me. Change the sundown with me. Change the sundown with me. When you open your eyes, is this what life should have turned into? When you count the days, how many wishful dreams have come true? It's you who can break it. It's you who can make your day. It's you who can get it done with. It's you who can break away. Change your life, change the sundown with me. Change your life, we can go now. Change your life, change the sundown with me. Change the sundown with me. Change the sundown with me. Change your life, change the sundown with me. Change your life, we can go now. Change your life, change the sundown with me. Change the sundown with me. Change the sundown with me. Ilan Palstra, wel Illinois. Nou, we zijn haast aan het van deze uitsturing. Gerhard, zit een eerste plak voor jij dit hier nog in? Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Er is nooit met de auto voordat wij verslijm binnen. Zij is dat. Klaas, zit het erin voor hem? Ja, zeker, maar net in het kampioenschap. Maar wel een dajoorwenning. Maar waarom net in het kampioenschap? Nou, dan moet het vol inhalen en dat heeft ze nog net oor. Dat ken je nog net. Dat komt nog. Dat komt nog, Dat tak is meer. het, tak. Sta er gewoon verder. Ja, en elke keer bouwen we er gewoon op. Zij is dat. Gerhard Pietersma, tegen dank. Wist weten wat het waren, wat moon? Of is het al? Ben ik al, ja. Oké. Nou, dikke klink in on. Het wordt zegt je rond 18 graden. Er wordt een soort bewolking met buien verwachten. En letter in de moon en de middag wordt het droog. Het wordt een koele dag dus, maar de west ont meestal die het noordwestenwind die het matig ont hut is. Knallen, zeggen we dan. Ja. En dat is morgen in Heerlenhuizen en dan ben wij er ook bij het Scootjesjournaal. Met Klaas en hoor de gasten. Dank u wel heren en graag tot morgen.